Nieuw talent hebben we gezien, Jamie van Boxtel. Ja. Je hebt hier net opgetreden bij de Toppers van Oranje. Hoe was het? Ja, het ging echt goed. Hoe lang ben je al bezig met zingen? Ik denk 3 of 2 jaar. Grote hobby? Ja, het is gewoon hartstikke leuk. En ja, Wie is nou je grote held, je grote voorbeeld? ik denk toch wel een beetje Jeffrey Hezen. Ja? Ja. Dus jij wil eigenlijk stiekem de nieuwe Jeffrey Hezen worden. Ja, het liefst wel. Nou, en het gaat hartstikke goed, hè? Want er komt een singeltje aan. Ja. Wat voor liedje is het? Ja, wel een beetje een feestelijk liedje. Niet echt langzaam, er zit wel goed ritme in. En 5 maart gaan we een clipje opnemen en rond half maart komt hij uit. En hoe gaat de clip eruit zien? Dat weten we nog niet. Wat zou je verder nog graag willen doen in de muziek? Gewoon heel veel gouden platen binnenhalen en ja, Daar droom je van. ja. Dus als het aan jou ligt gaan we je nog veel tegenkomen. Ja, ik denk het wel.